is de call, dat is de call. Zet de muziek maar gewoon af, want we begonnen het heel kort houden. Uiteraard, ik kon het heel een beetje anders aanpakken. Allemaal gefeliciteerd. Anne, Dien, Nigel, allemaal. Maar eigenlijk, de grootste proficiat willen we geven aan u als vereniging. Want die lu gaat toch op het laatste. Ik weet niet, zegt die de namen op het laatste daar staat? Erik? Nou. Daar wil ik eigenlijk zo ook een applaus voor halen, want die hoogheden die werden veel uiteraard bewierookt, maar Erik, dat doet volgens mij ook voor de rugvereniging. Klopt dat? En dat is voor de Wassenaar omdraaid. Geen allemaal proficiat, maar ook u als schaatsenvereniging proficiat om en u allemaal een schone vastelavond. Ja, GOE, bedankt voor het komst. En ik weet toch staan, terwijl jullie me toch wel langer kennen dan vandaag. En fijn dat je er zit, fijn dat je gekomen zit. Kom eens feliciteren en ik wens je een fijne vastelavond samen. Bedankt, maar vooral ook bedankt dat we ons lekker kort ophouden. Want er werd een risico verloren. Burger, onze andere zachte vrienden. Het schoonste stukje van je leven, dat is de call.